De RAI is juist graatvol met topsporters en haar kunde en familie. Vanzelfs herinneren er ook Friesen tussen, al is het nog net zo makkelijk om ze te vinden bij de opkomst. Dames en heren, mag ik u een groot applaus voor de mannen en vrouwen die naar de Olympische Spelen gaan. Kom erin! Van de 128 Olympiagongers is de helft aanwezig. Maar waar is bijgelijks Pieter-Jan Posma, de zieler van Te Kappelen? Of hutfietster Aleida Noorbruis uit Oerturp? Die zorgen we net. De eerste die dus eigen opvalt is turner Epke Zonderland. Toch wel een van de grote kanshouders op een gouden medaille. Wij doen in 19 verschillende sporten mee met de beste in de wereld. En in heel vele daarvan gaan we ook meedoen om de strijd om de medailles. De officiële oerdracht is alle keren een groot spektakel, maar spectaculaire filmpjes. En dan, altijd goed voor een soort discussie, de presentatie van het Olympisch tenue. Hartstikke mooi zo'n feest, maar wat hadden de sporters erin zongen? Ja, het begint nog wat te kriebelen. Het wordt steeds echter. Het besef komt steeds meer en ik voel me steeds meer Olympiër en dit draagt er zeker om bij. Ja, dat is een gevoel en dat is er af en toe is dat er niet. Het gaat erom daar zo goed mogelijk het doen. Daar focus ik op en verder komt wel een vaker gevoel boven van hey, bijzonder, leuk. Ja, dit is eigenlijk het gevoel wat ik de vorige keer hier, dat ik dus op de Olympische Spelen kom en dat er zoveel oorsporters bij binnen. Dat is heel uniek, dat heeft nog nooit mij maken. En dat viel als nog ik weer. Dan daar optrekt mij alle oordisciplines. Iedereen is met hetzelfde doel bezig en iedereen heeft er zin in en is gemotiveerd. En dat is heel bijzonder omdat mij zo'n grote groep met verschillende disciplines mij te kennen meiden. Het badschip van de sporters is duidelijk. Het Olympische gevoel is er. Nou de medailles nog.